Jarige jongens en meisjes, we natuurlijk alleen maar respect voor hebben dat deze bikkels zo hard over de baan gaan hier en die grote bulten trotseren. Ik ga jullie achterrijders voorstellen. En voor de lastpitchers begin ik met Isa Baan. Voor FCV Geldermalsen, Haley de Wit. Voor FCV Devio Haaksbergen, Mike Hietbrink. Unitas Assen, Renzo Matthijssen. FCV Geldermalsen, Mika Maigret. De derde crosses, Nes Strijker. FCC Os, Jan van Aalen. En Unitas Assen met Aaron Tilman. Heren en dames, succes! Zijn we vertrokken? En eens even kijken wie er al heel snel vertrokken is. Aan de binnenkant, Aaron Tilman. Kijk, die is daar heel snel vertrokken hoor. En wie gaat er dan met zich meenemen? Want hij vies gewoon lekker een stukje naar buiten toe. Hij maakt het voor de andere even wat lastiger. Heeft gelijk een minuutje gemaakt op de 5-23 van Jan van Aalen. En dan zullen we meekomen naar Unitas Assen op positie nummer 3. Kijk, de mannen van Wittertin zijn nu ook inmiddels te krijgen. Wat goede muziek hier tussendoor. Wat finale sfeer. We hebben natuurlijk allemaal op 6 te wachten. Maar goed, nog steeds voorop de bal. Aaron Tilman, Unitas Assen. Heeft dus een goede rijden geleverd hier. Unitas Assen, wij zullen een mooie nieuwe baan hebben natuurlijk. En daar kan natuurlijk heel afgedreven worden. En dat zal hij zeker gedaan hebben, Aaron Tilman. Want als hij het gaat volhouden hier, dan wordt hij de overigens kampioen. Op 13 derde aanval aan de binnenkant van de 5-23. Oh, dat proberen ze wel. Maar Tilman leert ook wel hoe hij een bochtje moet rijden. Hij gooit de deur gewoon dicht hoor. De wind die gaat naar de man van Assen, Aaron Tilman. En hij gaat meenemen Jan van Aalen naar het podium. En ook die andere man van Assen gaat mee naar het podium. Renzo Matthijssen.